Goeie, dit is het Oerljournaal. Op Oerl heeft hele grutte, wat minder grutte, lietsere, maar ook mini-theatervoorstellings. Joet gaan we naar een voorstelling die bedoeld is voor maar één persoon en we zijn bij een stille tocht. Ik ben hier op het Griene Stroon, naast Westerkijn is dit het tweede grote festivalterrein van Oerol. Hier is de hele dag muziek en als je een prachtige dag als Joet aan lees je kloften meesken lekker te sudderen in de zinnen. Kootje Haastra, daar komst ik al jaren op Oerol, hè? Ja, ik ben hier sinds 15 jaar nu. Mijn oudste broer 24 en die heeft dus een beetje warm maken. En mijn jongste broer en ik komen hier nog sinds 15 jaar en wij willen het gewoon net missen. Geweldig. Je komt hier altijd maar zien draaien. Mij zit rijden in de staak en op camping. Hartstikke mooi. Super. Hey, wij praten aansnevens verder, want we gaan eerst naar de voorstelling Privé Carré, maar de nieuwe algemene directeur van Oerol. Tweede pad rechts. Het eerste is een zandpad, het tweede is een bospad. Wacht aan het einde van dit bospad tot u wordt opgehaald. Ja, dat is inderdaad heel bijzonder. Ik had heel veel theaterfestivals bezocht, maar nog nooit Oerol. En dat had gewoon te maken met mijn eigen werk in die tijd altijd. Maar nu ben ik er gelukkig om 10 dagen te mogen voorproeven voordat ik begin, 1 september. Hallo. Als je hier kijken, een seconde of 10 zou willen wachten en dan achter me aan wil komen, ja. Zie ik je zo. Oké. Ik denk dat dat de kracht van Oerol is, dat je enerzijds hele kleine intieme voorstellingen hebt, zoals deze, waar ik in mijn eentje dan in zit. En aan de andere kant, ja, 800 man op de tribune. Dat is natuurlijk prachtig dat je zulke grote spektakels, zulke intieme dingen in één festival hebt. Ja, dat is voor mij ook echt de charme van Oerol. Je zegt, de vogels trekken samen tot zwarte wolken in mijn hoofd. Ik zeg, ik zie ze, zie jou nog altijd. Ik laat ze schrikken, dan zijn ze weg. Wij zijn die vogels. We trekken samen in koude zwermen door een stad die niet in staat is ons op te warmen. Ze heeft haar beste tijd gehad. Hey, dat is hier van die beide broers, hè? Dat is mijn jongste broer, ja. En ik ken nog een broer, die is Jirik. Hey, hoe ziet je hem daar nou uit? Dus de dag zucht eruit als volgt. Ik ben natuurlijk al behoorlijk op tijd op, maar de jonkjes die ben jongens nogal aardig aan het stappen. Dus die lezen er meestal wel de hele morgen op bed. En ja, dan gaan we wat op de fiets, ik wat op de fiets rond en dan de voorstellingjes, oude wachtje en muziek op ziekje en op meestal
het straat- en strandtheater. Dat vind ik het mooiste, dat zie ik op. Opereer je hem altijd met je treien? Wij hebben altijd maar je trein hier, ja. Dus je hebt dezelfde smaak, zeg maar. Ik wel, ja. En wij ben je de toontjes vat overal tot de mensjes nijd overal, dus de hele tijd. Oorl is voor je vooral het treffen van vreun en het maatje van je vreun en op zo'n festivalterrein omheen. Ja, dat vinden wij heerlijk. En vooral de sfeer te proeven en de geweldige saamhorigheid, de vredelievendheid, geen drukte, geduldig. Het is echt een sfeer van hoe samen het leven eigenlijk wezen. Een beetje 60, 70 graden. Absoluut, want ik ben natuurlijk van die tijd. Hè? Hey, je bent die beide broers van haar. Je bent beide vrijgezel. Hoe zie je hem Oorl nou? Als je een zomerbak vol met creëze verhalen en komsten? Nou, dat overweldigt me nogal, maar Waarom wil je dat weten dan? het is net, inderdaad net onbekommerd hier. Er is genoeg te doen. En de sfeer is altijd goed, het waar is altijd perfect. Dus ja, de kerst het zelf als je hier, maar dit uitzicht. Als ik jongen een beetje een pen te beschrijven. Net mijn poederpen te beschrijven, samen mooi is het. Maar dit decor, dat is gewoon fantastisch. Kootje, bedankt voor dit gesprek en ik hoop dat je nog weer mooie dagen krijgt. Oké, heel graag hier en geniet je hem er maar van. Je machtig. Boswandeling van Vesta Cruise is een soort van stille tocht voor een bos dat er net meer is. Hier stie het onplante bosk van Arjensduin. Verliezen hier is het kapt. Nou staan er de tanaaiteens nog 26 bjemmen. Maar sneun zullen die ek kapt worden. En dan blijven er nog 3 bjemmen oer als monument. Voor Oerol hebben we nu een route uitgezet langs die grens. Want de 26 bomen staan echt langs de grens van het bos. En ja, ik vind het wonderbaarlijk hoe je nu voelt hoe groot het bos eigenlijk was. En hoe duidelijk de positie van het bos in het landschap tastbaar wordt nu. Want je kan ook vanaf heel veel fietspaden en heel veel, ook als je met de boot aankomt varen vanaf naar het eiland toe, zie je aan de horizon die karakteristieke bomen staan. En daardoor zie je heel duidelijk van daar was het bos. En ik vind, ja, het is echt zo'n transformatie dat na een jaar gaat ook die markering weg. En zo meteen zie je helemaal niet meer waar het gestaan heeft. Ik wil ook niet heel erg vasthouden dat het bos had moeten blijven staan. Dat is helemaal het geval niet. Maar om gewoon het bos in één keer op te eten en het daarbij te laten, dat vond ik een heel, eigenlijk zonde. Dus het monument bestaat echt uit een proces, net als het transformerende landschap. En zometeen kan je hier nog terugkomen en het pad bewandelen. En er komt er op die boom hierachter een zitvlak, een soort observatiepunt waar mensen kunnen terugkomen en zitten. En dat is dan echt een monument aan de horizon en tegelijkertijd een punt om te komen zitten en de nieuwe ontwikkeling van die lege vlakte die je hier ziet, hoe dat allemaal langzaam op gaat komen, de natuur weer. Je kan nu aan 2 kanten de zee zien. Daar en daar. En daar. Je ziet de blanke paaltjes. Die heeft iedereen gevolgd. En hier is het pad nog heel duidelijk zichtbaar, omdat hij er al was. Maar 4 dagen geleden, als we zo meteen naar rechts gaan, was nog echt totaal geen pad te zien. En het is zo mooi om te zien hoe nou langzaam die slijtage erin komt. Ik denk dat er toch zeker al 3000 zijn langsgekomen. Ik heb een kaart gedrukt waar alle bomen op staan. Om echt een soort vereeuwiging van het bos nog te maken. En die gaan heel snel. Ik had er 5000 gedrukt en ben er bijna doorheen. Dus daar kan ik het een beetje aan zien. En langzaam kan je niet meer zien waar het bos gestaan heeft. En als iedereen het pad blijft begaan, dan kan je over 10 jaar nog precies zien waar ooit het bos stond. Dan loop je langs de grens. Dus daar hoop je eigenlijk op? Dat lijkt me hartstikke mooi, ja. Nou, het is wel goed om even aandacht aan te besteden. Wij staan op camping De Kooi en wij komen volgend jaar weer terug. Ja. En dan ga ik weer eens kijken of er iets gebeurd is. Dan doet u de route nog een keer. Ja, het lijkt me leuk als ik hem nog kan herkennen zonder bomen. Dit weer het Oorlogsjournaal.
Morgen ons laatste, en die is gelukkig wat langer, bij een aantal reportages die wel eerder zien lieten, maar ik na je. Bedankt voor het zien en tot morgen.